Nou, we hebben het natuurlijk heel vaak over aandelen, heel vaak over andere zaken, maar vandaag gaan we het met u hebben over grondstoffen. En voor we dat gaan doen, gaan we eventjes kijken naar wat er natuurlijk 20 januari gebeurd is. Dan kregen we een nieuwe president in Amerika. En die heeft nog voor al wat beweging gezorgd, met name in de Amerikaanse beurs. De Amerikaanse beurs dit jaar ongeveer 1% of 6 lager, krabbelt op dit moment weer een klein beetje op. Europa zien we iets anders, toch, Casper? Ja, eigenlijk is het wel opmerkelijk, is dat, wat je zegt, de Amerikaanse markt naar beneden, de Europese markt helemaal omhoog. We zullen het wel in het plaatje zetten, want je ziet, eigenlijk loopt Amsterdam nog achter. Ja. Dus is de laagste als je het vergelijkt met Parijs en met Frankfurt en met Londen. Nederland zit ongeveer op plus 5% en de hoogste, dat is Frankfurt, zit op plus 15%. Ja, en dat was eigenlijk niet verwacht. Hè. Duitsland had een echt wel negatieve, als je kijkt onder de beleggers, maar was men niet heel positief over. Hè. Duitsland een oude economie, et cetera. Nou, het tegendeel is waar gebleken. Ja, en als je kijkt dan weer terug helaas naar Trump, de deal die hij natuurlijk in Oekraïne wil maken, dat is een grondstoffendeal. Dus grondstoffen zijn eigenlijk, denk ik, meer in het nieuws bijna dan ooit tevoren. En dat komt ook natuurlijk bij omdat hij, en dan met bedoel ik, Trump geïnteresseerd is in Groenland, geïnteresseerd is in Canada. En dat gaat bijna altijd om de grondstoffen. Ja. Wij gaven een presentatie vorige week, en diezelfde presentatie, of vergelijkbare presentatie gaven we ook een maand geleden. En toen vroegen we ook van hoeveel van jullie, dat waren allemaal retail investors, dus mensen zoals u en wij, wie belegt er nou direct in grondstoffen? En dat zijn, in een groep van 40 man zijn er maar ongeveer 2 die er een hand opsteken. Als je dat vergelijkt met professionele beleggers, het is altijd een assetklasse die professionele beleggers hanteren. En bij de ene is het wat groter en de andere is het wat minder. Daarom dachten wij, omdat we het vaak over sectoren hebben, en we hebben het in het verleden al over verschillende grondstoffen gehad. We hebben vervolgens over cacao gemaakt, over olie gemaakt, over koper gemaakt. Maar we gaan het vandaag hebben over commodities in zijn algemeenheid, grondstoffen in zijn algemeenheid. Of je erin moet beleggen en hoe je er dan in moet beleggen. Maar Martin, commodities? Nou ja, ik denk dat we het ook niet ingewikkeld moeten maken. Kijk, commodities of grondstoffen, maak ik het zo ingewikkeld? Dat zijn eigenlijk gewoon producten die gebruikt worden om weer producten te maken voor ons als consument. Denkt u bijvoorbeeld aan staal, wat gebruikt wordt voor uw auto. Of denkt u bijvoorbeeld aan olie, wat gemaakt wordt voor de brandstof voor die auto. Of denkt u aan goud voor uw trouwring. En dat zijn in principe grondstoffen, dat zijn producten, stoffen die uit de grond komen, zou je eigenlijk ook wel mogen zeggen, toch? Ja, maar het is ook maar commodities is niet een ground piece of zoiets. Dus de grondstof is eigenlijk is meestal iets wat uit de grond komt. En ze zijn ook vaak inwisselbaar met elkaar, of een bepaalde grondstof heeft ook weer componenten van andere grondstoffen. Een hele interessante, denk ik, materie moet ik hier met u over hebben. Je kan het wat moeilijker analyseren dan bijvoorbeeld de balans van een bedrijf, als je kijkt als belegger of als investeerder. Maar ik denk dat wel het tegendeel waar gelegen is, dat zeggen, grondstof, het is wat de gekke voor geeft. Ik denk dat er wel degelijk redenen zijn om uw spectrum daar eens wat naartoe te verleggen. Want grondstoffen hebben het de afgelopen jaren, zeker met name bepaalde grondstoffen, waar we het zo meteen over gaan hebben, heel goed gedaan. Toch? Ja, en grondstoffen zijn ook gewoon nodig. Kijk, goud is misschien wat minder nodig. Dat wordt weer gebruikt als veilige haven, daar gaan we het ook over hebben. Maar de grondstoffen zijn natuurlijk gewoon wiet, dus de tarwe en wat je zei, staal, dat hebben we gewoon allemaal met z'n allen nodig. Nou, kijk je naar China, de oorlog, de economische oorlog, de tradeoorlog, die wordt ook voornamelijk over commodities, over grondstoffen gespeeld. En dat is natuurlijk wel een van de dingen van Trump, dat hij zegt, ik ga importheffingen, voornamelijk op staal bijvoorbeeld, invoeren, zodat, we hebben wel staal intern, zodat wij onze eigen staal meer gaan gebruiken. Alleen het probleem is ervan dat de andere landen, zoals Europa en ook zeker nu China, die reageren erop en die zeggen, wij gaan nog meer subsidie geven eigenlijk aan grondstoffen, mijnen bijvoorbeeld buiten China. En daar hebben ze al direct aangekondigd, ze hebben daar funds voor opgericht en die gaan ze nog meer uitbreiden, die gaan ze nog groter maken om nog strategischer te kunnen werken. Als je kijkt naar 2 dingen die ik eruit wil halen, die toch wel heel actueel zijn. Enerzijds semiconductors, welke grondstof heb je daarvoor nodig en welke rol speelt China erin? En de andere, de elektrische auto, de EV-markt. Kijk je naar de semiconductors, dat zit, moet ik even gaan spieken hoor, antimony, gallium,
geranium en indium zijn hele belangrijke grondstoffen. Nou, kijk je naar galanium, de eerste, daar heeft China bijvoorbeeld 99% marktaandeel in. En dat is ook ik zag een artikel van de CEO van Ford en die zei dat ook laatst. Die zei ja, alles wat betekent elektrische auto's heeft China gewoon zoveel macht met betrekking tot die grondstoffen. Dus je begrijpt ook wel die grondstoffenoorlog. Kijk je naar de elektrische auto's zelf, dan gaat het voornamelijk om kobalt, natural graphite, lithium, magnesium en nikkel. En magnesium heeft China een marktaandeel van 95%. En graphite hebben ze 79%. Lithium hebben ze maar 17%, dus wat meer verdeeld. Dus je ziet, China heeft op grondstoffen... Het zijn natuurlijk wel twee belangrijke... dus semiconductors en elektrische auto's zijn twee belangrijke industrieën vandaag de dag. Die drijven toch wel de economie, drijven de financiële markten. En daar speelt China gewoon een hele grote rol in. Absoluut. Dan zijn dat niet speciaal de grondstoffen die ook het meest verhandeld worden. Hè? Die geranium of gallium en odium die je net noemde. Maar dat zijn wel bijvoorbeeld de 5 meest verhandelde grondstoffen die ook wij onder onze klanten zien die het meest kopen. Dat zijn bijvoorbeeld crude oil, hè? Dus gewoon de olie, ruwe aardolie. Natural gas, en dat kan je natuurlijk op allerlei verschillende manieren kun je daarin handelen. Goud, kool en ook iron, hè? Dus gewoon staal. En hoe kunt u daarin handelen? En dat is ETF's, maar daar gaan we misschien zo meteen wat meer over vertellen. Hè? Ook over met opties, hoe je er misschien wat leuke dingen mee kunt doen. Maar ja, dat zijn in principe de meest verhandelde. En ik denk dan met olie dat natuurlijk op de eerste plaats staat. Ja, en dat wil dus niet zeggen dat die grondstoffen veel gebruikt worden. Er wordt gewoon het meest in gehandeld. Ja, exact. Maar dat geeft ook wel meer aan, dus meer liquiditeit in. Ja. En olie is natuurlijk een heel belangrijke speler. En die hebben voor heel veel zaken natuurlijk nodig. Nou, ik denk dat u met allen wel een beetje wil weten, waar liggen nu de kansen? Wat is de outlook? Wat verwacht men? En daar gaat Casper even wat meer over vertellen. Ja, nou dat is eigenlijk wel... Je kan de grondstoffen onderverdelen, bijvoorbeeld in de agri-sector. Ja. Soft commodities. Ja, en energie, hè, dus olie en gas. En als je kijkt naar de algemene opvatting van voor 2025, waar de kansen liggen van dus de grondstoffen die het meest gaan stijgen, dat zijn toch wel de precious metals. Ja. En goud is natuurlijk een belangrijke daarvan, die kent u allemaal. Die heeft goed gedaan afgelopen jaar. Maar er zijn er nog een paar andere precious metals. En dan ga ik even opnoemen. Bovenaan uiteraard goud. Het zijn er 8 overigens. Goud, zilver, platinum, palladium, rhodium. Ik denk dat tot zover dat deze 5 u wel als muziek in de oren klinken. Dan komt ruthenium, iridium en osmium. En we hebben ons daar niet in verdiept. Ik weet niet wat die laatste 3 zijn. Dat is ook een van de vakken scheikunde en natuurkunde die ik heb laten schieten. Want ik vond het... te ingewikkeld. En wat ik ook nog opmerk, dus al die grondstoffen die je op de beurs kan kopen, wat koop je dan? Je koopt altijd een future. En een future is een leverage-product, daar moet je heel erg mee oppassen. Daarom is het beleggen in een commodity, in een grond, is niet zo makkelijk als het kopen van een aandeel Nvidia. Nee, absoluut. Dus al deze, als u zegt, nou ik wil wel in osmium, ja, dan ga je op zoek naar de future. En een future is een termijncontract. Nogmaals, dat is echt wel wat complexer. Dus dat is niet zo eenvoudig, maar wij komen met een totaal oplossing, denk ik. De beste van vorig jaar althans. De beste die we bekennen is goud. Goud heeft vorig jaar maar liefst iets van bijna 20-24% gedraaid. Dus echt een heel mooi rendement. En als je dan kijkt, waardoor werd dat nou gedreven? Wie koopt nou al dat goud? Hè? Wat stuurt nou die prijzen? Dat zijn met name centrale banken. En dan wilt u misschien weten welke banken zijn dat nou? Welke landen? Denk je misschien, het zal Amerika wel zijn, dat zal China wel zijn. Moet je even stoppen dat mensen het even opschrijven? Ook dat was Polen. Polen was de centrale bank die de meeste hoeveelheid goud gekocht heeft. Gevolgd door Turkije en India. En pas op de 4e plaats, en ook wel aanzienlijk minder, was dat China. Maar als je dus kijkt, Polen meer dan bijna, laten we zeggen, 90 ton goud. Nou, dat is toch een serieuze voorraad die daar ligt. Ja, en zij zeggen, natuurlijk, Polen ligt dicht tegen Oekraïne, dicht tegen Rusland. Dus zij zijn daar, denk ik, laat ik even voorzichtig zeggen, iets meer op hun hoede dan een land zoals Spanje, waar wij zitten. Dat is toch iets verder daar vandaan. En ze zeggen heel duidelijk, die stelling, en die wil ik even herhalen, want die is wel heel belangrijk. Ze zeggen, ja, wij zijn gewoon op zoek naar beleggingsinstrumenten en assets die geen correlatie hebben met de aandelenmarkten. Omdat wat er nu op het wereldwijde toneel gebeurt, dat zorgt nu al, dat zien we al, het zal waarschijnlijk ook nog wel even blijven, voor meer volatiliteit op de aandelenmarkten. Sommige mensen zullen zeggen, nou dat maakt me niet uit, ik vind het prima dat het omhoog of omlaag gaat. Maar als je daar iets in wil beleggen, natuurlijk kan dat ook omhoog of naar beneden gaan, maar het is
eigenlijk kunnen we zeggen, haast geen correlatie met aandelenmarkt. En dat is ook wat Polen officieel zegt. Daarom investeren wij meer op dit moment in goud. Ja. Nou, zijn die andere precious metals die wat ook hoger in het lijstje staan. Dat is natuurlijk zilver en palladium. Hebben die het nou net zo goed gedaan? Nou, eigenlijk zilver niet echt heel slecht. Hè? Dat is ook behoorlijk gestegen. Ja. Maar palladium daarentegen is echt wel een achterblijver. En de correlatie zeg maar, tussen goud en palladium, het verschil is eigenlijk nog nooit zo groot geweest. En ja, kijken we naar de andere grondstoffen die het ook vorig jaar bijvoorbeeld minder goed gedaan hebben. Dan heb je bijvoorbeeld over koffie, meer dan 55% lager. Met name door overproductie in Brazilië. En ook wat minder vraag naar koffie. Kijk je naar katoen, 54% daling van de katoenprijs. Nou, dat is goed voor mensen die in de mode-industrie werken. Ja, dat is met name doordat hoge voorraden zeg maar, de vraag wat gekeeld hebben, dus wat doen afkoelen. En ja, een andere daling was met name te vinden in ijzer. IJzer natuurlijk dat tot stilstand komen of de slowdown die we hebben gemerkt in China op het bouwen van nieuwbouw. Flatgebouwen en dergelijke. Dus dat heeft ook gezorgd voor een daling in die... En daarmee zie je ook meteen dat het zeker ook volatiel is. Hè? Ja, en grondstof. Hè? Met dalingen van min 30% op een jaarbasis is natuurlijk wel heel erg veel. Dus denken wij eigenlijk, of je moet zelf heel goed je huiswerk gedaan hebben en in een bepaalde individuele grondstof gaan zitten. Maar je kan denk ik beter je risico spreiden door een mandje te kopen. En in dit geval, we hebben laten zien waar waarschijnlijk de grootste stijgers zullen zijn. In welke soort commodities voor 2025, nou de precious metals. Daar zijn ETF's van, dus daar kan je een mandje kopen in de vorm van een ETF. Ja. En dan beleg je gewoon in die precious metals. Dan hoef je het niet zelf te doen. Je kunt natuurlijk ook kiezen voor goud individueel. Maar nogmaals, het mandje over het algemeen zorgt voor minder risico. Ja. Hoe is die spreiding binnen het mandje? Even spieken weer. De grootste exposure van die 8 is in goud, 62%. Dan zilver voor 21% en dan palladium en dan platinum. Dus ook wel de logische volgorde zit erin. En die performance is ook al heel erg goed over de afgelopen jaren. Ja. En wij zien wel de mensen in goud beleggen. Weinig voor de rest in andere grondstoffen. En deze komen we eigenlijk nooit tegen. Alleen om een precious metal te beleggen. Ja. Met de grootste exposure van 61% in goud. Een hele interessante ETF. Als u gelooft hierin natuurlijk. Toch? Zeker. Nou, wil je wat breder spreiden? Denkt u nog breder. Denkt u dat bijvoorbeeld de koffieprijs weer omhoog gaat? Of denkt u dat de sojabonenprijzen weer omhoog gaan? Nou, dan kunt u beleggen in de Wisdom Tree Broad Commodities. En belangrijk, we hebben gekeken of deze ook verhandelbaar zijn. Dus die zijn te kopen via het platform. Dus die hebben allemaal een kit, zoals dat heet. Dus die kunt u gewoon opnemen in uw portefeuille. En hiermee zit u bijvoorbeeld in goud, wel weer als grootste positie. Maar hoeveel procent zit die in? 16% goud. Ja. En dan kijken we bijvoorbeeld naar zilver is 5%. Kijken we naar graan, dan praat je over een kleine 5%. Sojabonen 5%, aluminium 4%. Dus je ziet het wat breder gespreid. En wel interessant om daar eens over na te denken. Ja, dus ik denk samenvattend, ik zal vragen aan degene die dit monteert om dit plaatje in het scherm te doen. Het is een modelportefeuille gebaseerd op Lego blokjes waar je kan schuiven daarmee. Wij zeggen oké, het hangt helemaal van de persoon af. Maar goed, je wil een deel cash aanhouden. Je wil, als je grootste posities, dat wil je dat mandjes zijn. Ja. En daarboven kan je met mandjes werken die wat specifieker zijn. En wij denken dat toch wel commodities als een mandje horen toch wel in een portefeuille thuis. Wij hebben het hier op 7% ongeveer neergezet. Dus neem het eens een overweging. Mocht u er nog nooit iets in belegd hebben, kunt u altijd naar ons uitwijken en vragen, kunnen jullie mij helpen? Maar het zou wel een goede, zeker nu, Paul denkt het ook, met het goud, en een goede aanvulling zijn op uw beleggingen, omdat commodities zijn cyclisch. Dus ze gaan vaak naar beneden, maar dan gaan ze ook weer omhoog. Ze gaan niet, cacaoprijs gaat niet naar 0, goud gaat ook niet naar 0, zeg ik hier. Dus dat is ook altijd wel prettig voor een belegger. Aan de andere kant heeft het veel minder correlatie met andere aandelen. Dus het zorgt ook wel een soort van safe plekje in de portefeuille. Absoluut. We gaan hem afronden. Dank u voor het kijken. Volgende week zijn we bij u terug. Zoals gebruikelijk natuurlijk even een duimpje en even een like. Dat is heel belangrijk. En als u nog niet bent geabonneerd, doe dat alsjeblieft eventjes. Bedankt voor het kijken.